Hey Jeroen. Hey jongen. Goeiedag. Chris, goedemiddag. Leuk je weer te zien. Goed dat je er bent, man. In het echt gewoon en weer. in het echt hier, Ja? face to face. Helemaal goed. Hoe is het met je? Ja, het gaat goed. En de weergoden zijn ons redelijk gezind. Ja, even Dus tussendoor. daar maken we graag gebruik van. Ja. Hey, welkom. Ja, Leuk. dankjewel. Ja, we komen natuurlijk eigenlijk net uit het centrum van Rotterdam, waar we bij Rotterdam Partners zijn geweest. En nu zijn we in het randje van Rotterdam, mag je wel zeggen. Ja. Kan je even kort vertellen waar we nu precies staan? Ja, dat wil ik. We zijn uiteraard ook in Rotterdam. Officieel heet het hier industriegebied Noordwest, maar het ligt tegen de Spaanse polder aan. Ja. En de meeste mensen kennen de Spaanse polder veel meer. Dus we zijn zeg maar even in de Spaanse Spaanse Sevillaweg toch? Dus, Sevillaweg om precies te zijn. Oké. Ja, is precies. Ja. Ja, oké. En wat gaan we vandaag doen en bekijken? Nou, laat ik beginnen met te zeggen dat ik het super leuk vind om een bijdrage te mogen leveren aan de eerste editie van jullie nieuwe rubriek. Dat is boeiend. Dat is ook best wel een pakkende tekst. Ja, dus ook hou het boeiend. Ook direct een uitdaging, want het moet dus boeiend blijven. Ja, en wil Jurgen ook zeker even bedanken, want die heeft natuurlijk een prachtige introductie al gemaakt. Ja. De lat ook hoog gelegd, dus ik hoop dat ik dat minimaal kan evenaren. Gaat jou lukken, Jeroen? Maar dat gaat me lukken. Ja, precies. Leuk. En we gaan verder bekijken. Nou, wat ik wil doen, ik wil uiteraard iets vertellen over de samenwerking met de RPC-leden, want dat is toch de gedachte erover, de samenwerking met Rotterdam Partners. Ja. En het lijkt me ook zeker leuk. Wij zijn niet een bulkbedrijf zoals vele partners, maar toch een beetje een andere tak van sport. We zijn weer een relocation bedrijf. Ja. En het lijkt me aardig om daar mensen ook eens wat over te vertellen en wat dat inhoudt. En hoe die samenwerking met Rotterdam Partners dan werkt. Nou, voordat we het koud gaan krijgen, zullen we naar binnen gaan? Harder binnen gaan. Oké, Jeroen. Ja, het is echt zo'n plek waar je dan vaak langs rijdt. Dat je altijd afgaat van wat gebeurt hier eigenlijk. Een markant gebouw eigenlijk. En nu zijn we hier gewoon. Dus dat is heel leuk. Dat is wel leuk dat je dat zegt. Dat hoor ik best wel veel tijdens netwerken, bijeenkomsten of waar mensen spreken. Ja. Oh, zitten jullie daar? Hebben jullie dat rode-grijze gebouw? Ja. En ik ben altijd zo benieuwd wat daarin zit. Ja, dat is echt een beetje geheimzinnig. Maar dat gaan we straks zien, dus, toch? Dus het lijkt me een goed idee om je daar straks wat meer over te vertellen. Ja, dit is een mooie gelegenheid daarvoor. Ja. Hey, misschien is het ook wel goed om eerst jezelf nog even te introduceren. Wie jij bent en wat je doet. Ja, nou, mijn naam is Jeroen Doting, Sales Director Business Development. Zo heet het zo met een mooi woord. Ik werk zo'n 12 jaar nu bij deze organisatie. We bestaan al meer dan 100 jaar, een hele lange traditie. We zijn 3 jaar geleden overgenomen door Serva. Zoals je hier ook mooi kan zien, officieel Serva Worldwide Relocation and Moving. Dat maar toch Rotterdam. Maar ik denk dat dit ook zeker heel belangrijk is. We hebben wel een historie in Rotterdam. Okay. En als ik even kijk naar de organisatie, om daar heel kort even iets over te vertellen. Wij hebben ongeveer 2700 medewerkers wereldwijd. Dat zijn heel gezellige personeelsuitjes. Dat is altijd heel leuk. We hebben in Nederland 120 mensen. Oh ja. Wereldwijd hebben we zo'n 60 kantoren. Dus verspreid over de werelddelen en in de verschillende timezones. Wow. Omdat we een internationaal opererend bedrijf zijn. En in Nederland hebben we een kantoor in Hoofddorp en hier in Rotterdam waar we nu staan. Ja, oké. Nou, ik kan me heel goed voorstellen hoe dat is. Ik heb zelf natuurlijk ben ik geëmigreerd van Den Haag naar Rotterdam. En dat vond ik al een enorme impact voor mij, voor mijn gezin, voor mijn vrouw. Dus ik kan me voorstellen dat je dat inderdaad vanuit een heel ander continent doet, dat het een enorme impact heeft op je persoon ook. En op je privéleven. Dat sla je de spijker natuurlijk op zijn kop. Een binnenlands verhuizing vergt al een hoop voorbereidingen en heeft toch een bepaalde impact. Ja. Je kan je natuurlijk voorstellen als je namens een werkgever wordt uitgezonden naar een ander deel van de wereld, dus een relocation proces ingaat, heeft natuurlijk helemaal veel impact. Ja. Dat moet vanuit onze opdrachtgevers uiteraard zorgvuldig worden voorbereid, efficiënt worden uitgevoerd. En dat is nogal wat, hè? Als jij in een hele nieuwe omgeving komt, een nieuw klimaat, nieuwe culturen, andere gewoontes. En voor ons is het de uitdaging die wij graag aangaan en waar we heel succesvol in zijn, is om dat proces namens de opdrachtgever soepel te laten verlopen. Is dat ook een beetje dat warme bad waar Jorn ook naar refereerde? Ja, Jorn noemt dat een warm bad. Wij zeggen wel eens een soft landing. Ja. Maar je moet je voorstellen, uiteindelijk zijn onze opdrachtgevers de bedrijven. En iemand die wij gaan begeleiden, dat zo'n proces moet gewoon soepel verlopen, efficiënt verlopen, zodat de werknemer ook gewoon zijn werkzaamheden snel kan uitvoeren. Ja. En in dit geval bijvoorbeeld in Rotterdam, waar hij zich gaat vestigen. Hey Jeroen, je bent ook bekend als verhuizer hier in de regio. Ja. Maar wat doen jullie nog meer als organisatie? Ja, wij zijn inderdaad van origine een internationaal verhuisbedrijf. Maar luisterend uiteraard naar onze relaties
hebben wij 15 jaar geleden een strategische stap gemaakt door onze dienstverlening veel ruimer op te gaan zetten. Met de toevoeging van vele relocation services, zoals het zo mooi heet. En dan moet je denken aan visa en immigration, de begeleiding bij het vinden van een geschikte woning, de begeleiding bij het vinden van een school, de begeleiding naar een bezoeken aan de gemeente bijvoorbeeld. En uiteindelijk is dat puur servicegericht voor onze opdrachtgevers, zodat ze met een single source of contact kunnen werken. Ja. En het proces nog efficiënter en doelmatiger kan worden uitgevoerd. Ja. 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 Wellicht ook leuk om te vertellen, naast deze services zijn we ook een bedrijf dat kantoorverhuizingen verzorgt. Oh ja. In de breedste zin des woords. Dus dat kunnen 2 werkplekken zijn van boven naar de 2e verdieping. Maar kunnen ook bijvoorbeeld hele mastoren zijn, kunnen complete ziekenhuizen zijn waarbij we ook patiënten verhuizen. Dat lijkt me heel complex. Dat is een hele andere tak van sport, maar die wij ook zeer goed beheersen al vele jaren. En zo hebben wij enkele jaren geleden ook Rotterdam Partners mogen begeleiden met de verhuizing naar het Schielandhuis. Dus die lijnen zijn heel goed. En dat maakt het alleen maar leuk. En zeker als we het dan hebben over boeiend en de samenwerking met jullie leden. Ja, is dit denk ik die samenwerkingen lopen eigenlijk zo een beetje door elkaar heen. Een fantastisch voorbeeld. Oké. We staan hier al een tijdje ook voor jullie enorme warehouse. Het is natuurlijk een pand wat heel erg opvalt als je er langs rijdt. En dat maakt me altijd heel erg nieuwsgierig wat daar dan afspeelt. Zeker ook die hoogte, waarom er voor die hoogte is gekozen. We kunnen misschien dadelijk daar eens kijken. Graag. Dat lijkt me heel leuk om iedereen eens te vertellen wat wij daar doen en hoe we dat deel, dit heeft puur betrekking op de verhuizingen, hoe we dat uitvoeren. Ja. Leuk. Loop met me mee. Gaan we kijken. Nou, leuk. Ik wil je graag wat laten zien hier in de opslagloods, hoe dat in zijn werk gaat. Ja? Dit heeft allemaal te maken met containers. Uiteindelijk deze warehouse is een opslagloods waarin wij inboedel van de internationals opslaan, tijdelijk. En dat tijdelijk, dat kan 2 dagen zijn, dat kan 4, 5 jaar zijn, afhankelijk van de situatie. Ja. Dat hebben we op een hele bijzondere manier ingericht, dat wil ik je graag laten zien. Ja, en dat is allemaal in containers dus? Dit is allemaal 20 voets containers, precies. Ja. Mooie bovenloopkraan. Ja, nou, dat heb jij goed gezien, maar dat is RPPC zou ik bijna zeggen, logistiek. Ja, het mooie is, we hebben hier in dit gedeelte een bovenloopkraan, maar je zal zo zien, in de opslagloods zelf zit ook nog een bovenloopkraan, dus dat maakt efficiënt. We kunnen hier aan de slag zijn terwijl de warehouse geautomatiseerd zijn eigen activiteiten doet. Maar dat wil ik je zo graag laten zien. Ja. Okay. Hey, ik sta hier trouwens, ik kwam er binnen en ook viel je gelijk op. Wat is dit? Ja, dit is eigenlijk wel een heel mooi reliquie, zou ik het bijna willen noemen. Wat ik al zei, we bestaan al meer dan 100 jaar. Ja? We staan nu in een warehouse waar we het over containers hebben, maar in die tijd werd er nog verhuisd met paard en wagen. Okay. En niet in containers, maar in balen. Dus dit is eigenlijk wel, hier hangt wel een stukje historie, moet ik zeggen. Dus dat is toch wel aardig om even te laten zien. Okay. Maar je moet echt nog oppassen ook, want hier loopt een stuk spoor. Ja, dit is wel leuk. Als je hier kijkt, ik noem dit wel eens de kortste tramweg van Rotterdam. Daar ben jij nu. Dus dit is een historisch moment. Ja. En hier, die grote kubus die we er straks hebben laten zien, die staat eigenlijk in deze lengte staat die nu voor ons. En ik wil heel graag het operationele gedeelte laten zien hoe we dat handelen. Chris, kom verder. Ja, nou, die 30 meter, dat valt toch tegen als ik hier sta? Of, Ja, dat is goed opgemerkt, maar ik wil je wat laten zien. Ja? En dan zal je zien dat het klopt wat ik destijds zei. Oké. Wauw, kijk. Kijk, als je hier gaat kijken, dan is het natuurlijk een hele andere... Jeetje. Ik krijg bijna omgekeerde hoogtevrees. Ja, het is altijd even, je moet even oriënteren bijna. Wow. Oké, nu snap ik al aan hoe je aan die andere komt. Ja, precies. Nou, hier zie je dus de warehouse van binnen. Ja. Hier staan bijna 900 containers met tijdelijke opslag van inboedel van onze relaties. 900? Ja, dus dat is een enorm aantal. Dat zie je dan ook weer niet vanaf. Het is heel groot, maar dat vind ik kijk, je kan hier langs kijken, dan zie je wel hoe groot het is. Het mooie is je hebt de bovenloopkranen gezien, in het voorste gedeelte, maar hierboven ook. Dit is allemaal volledig geautomatiseerd. Dus die computers die weten precies welke container ik waar nodig heb en wanneer. Dus je hoort nu ook de bovenloopkranen lopen. Als je hier bijvoorbeeld s'avonds om 10 uur zou gaan staan, dan hoor je de kranen lopen, maar dan is er niemand meer. Ja, dus dan is je helemaal bezig aan het resetten voor de volgende dag of zo? Ja, precies. Dit beeld noemen we de buffer. Dus hier worden op containers geplaatst die wij nodig hebben, of andersom. En dat doet hij dus volledig geautomatiseerd. Dus hij zet ze steeds verder weg en weet ook op een gegeven moment, die container moet ik overmorgen hebben, over een week. En dan is hij al bezig om de container deze Smart kant op logistics. Ja, goed. Hey, en als nou ineens een klant belt van joh, ik heb een container nodig en die staat precies
daar, zeg maar, achterin? Ja, dat is een mooie vraag. Die komt ook eigenlijk altijd voor als wij wel bezoekers hier hebben. Ja? Want dat is inderdaad een heel eind weg. Ja. Maar uiteindelijk bied ik je dan een heerlijke kop koffie aan. Ja. En dan mag je er daarna nog eentje drinken. Dan zijn we 3 kwartier verder. En Ja. dan staat die container hier klaar op de traverseweg. In 3 kwartier? Je moet je voorstellen, hier komen nooit zomaar spontaan internationals op bezoek. Dus dat is eigenlijk altijd gepland en in schema georganiseerd. Maar mocht het geval zijn, dan duurt het 3 kwartier. Ja. Hey, het zijn natuurlijk allemaal persoonlijke eigendom, hè, wat hierin zit. Ja. Hoe zorg je ervoor dat die kwaliteit van die spullen bewaard blijft? Ja, nee, dat is een hele goede. Je voelt het nu niet zo, maar het is natuurlijk een beetje afhankelijk van de temperatuur. Als we nu volle zomer zouden hebben, wat nu niet het geval is, dan voel je het duidelijker. Maar het is hier, los dat het dus geautomatiseerd is, is ook het klimaat beheerst. Op ongeveer 16 graden constant. Dus je voelt het wel enigszins. Maar dat is natuurlijk ook een beetje afhankelijk van hoe warm of hoe koud het buiten is. Het verschil is nu niet zo groot. Oké, de klimaatbeheersing heb je hier binnen. En het is echt een industrie, wat ik al zei. Hè. Mensen denken, die jongens, Cerva verhuist wel eens. Maar om je toch een idee te geven, wij verhuizen binnen Nederland hier, wat we hier verzorgen, ongeveer 2000 verhuizingen per jaar. En Cerva totaal over de wereld ongeveer 130.000 per jaar. Dus dat zijn echt wel gigantische aantallen. En heeft Cerva dan, je hebt daar heel veel kantoren, maar hebben ze ook van dan dit soort warehouses ook nog op andere locaties? Ja, we hebben meerdere warehouses in de wereld. Niet allemaal zo groot als deze, dat varieert nogal. Maar ja, je ziet, ik zei er straks, we zijn eigenlijk een zakelijk dienstverlener. En jij zei, ben je nou logistiek? Maar dat wij duidelijk ook met logistiek te maken hebben. Ja, wat we hier zien is wel echt wel 100% een logistieke operatie. Ja. Maar we zijn niet een transportbedrijf, dus dat is het verschil. Dus zo hebben we denk ik een prima beeld en een indruk mogen geven van deze opslagloods hier in Rotterdam. Ja, het is echt indrukwekkend. We zagen het van buitenaf, ik zei het al, het maakt je toch nieuwsgierig. En dit had ik ook niet zo verwacht. Het is een beetje de tegenhanger van de showroom van Jorn, zou ik bijna willen zeggen. Dit is onze showroom, maar dan in een heel andere omgeving uiteraard. Ja, Jeroen, je zei het ook al eerder, hè, van, we zijn niet echt een havenbedrijf en we zitten natuurlijk meer in de zakelijke dienstverlening. Ja, ik vind dat je zelf toch een beetje tekort doet, want dit is toch echt wel een mooie logistieke operatie. Ja, zeker. Je bent inmiddels denk ik 3, 4 lid bij RPPC. Ja, ik denk 4 jaar zo. Ja. En wat is jouw overweging geweest om bij dit netwerk aan te sluiten? Nou, dus puur Rotterdamse aangelegenheid. Nou, ik heb verteld dat onze historie al heel lang hier in Rotterdam ligt. Ja. De zichtbaarheid van jezelf als bedrijf bedoel ik dan. En niet zozeer als ik als persoon, maar zet Cerva in de markt als brand, als awareness voor mensen. Ja. Mensen ontmoeten, ik denk dat dat super belangrijk is. En daar zijn jullie ook heel goed in. Want tot nu toe ben ik zeer tevreden als dat is leuk om te horen. Veel events gedaan, ook in een moeilijke periode. Die we door COVID achter de rug hebben. Hier toch heel veel calls en online sessies gedaan en daar zit wel de proactiviteit en dat meen ik serieus, dat waardeer ik echt. Ja, dat vinden we wel leuk om te horen en kijk, dat zien we natuurlijk ook terug. Je bent gewoon echt een trouwe deelnemer aan onze activiteiten. Ja. En toen we elkaar voor het eerst ontmoetten ging het ook heel erg natuurlijk over de offshore markt en over beurzen. Ja. En misschien een mooi voorbeeld is toch wel ook de Offshore Energy Beurs waar we ieder jaar staan. Wat wil je uit zo'n beurs halen en waarom sluit je aan bij een collectief en ga je er niet zelf staan? Nou, om een aantal redenen. Maar het belangrijkste is dat het collectief is ook de kracht direct. Het ziet er professioneel uit. Ook daar hebben we wat camerawerk, een mooie counter staan. Het heeft een aantrekkingskracht door met elkaar te gaan staan. Ja. Het mensen ontmoeten. En ik denk dat de afgelopen editie ook zeer succesvol is geweest met een dinsdagborrel waar ik denk wel 400, 500 mensen waren. Nou, dat krijg je, zulke aantallen krijg je natuurlijk niet als je als eenling, als standalone op de stand gaat staan. Dus die meerwaarde, die vind ik wel heel duidelijk, die kan je heel duidelijk zien. Ja. Ja. Nou, ik heb met de 2 J's gesproken, met Jorn en met Jeroen. En natuurlijk allemaal schitterende verhalen. En wat jullie zeggen, ik geloof het. Hè? Die dissolve landing, dat warme bad, dat allemaal door jullie goed verzorgd wordt. Ja. Maar het zou ook wel leuk zijn om gewoon eens iemand uit de praktijk dat te horen zeggen. Ja, dat kan ik me voorstellen. En zijn er klanten met wie we daar misschien eens over zouden kunnen praten? Ja, nou, dat ben ik helemaal met je eens. Wij kunnen natuurlijk hele mooie dingen vertellen en laten zien hoe het werkt. En dat heeft Rotterdam Partners zeker ook gedaan. Ja. Maar uiteindelijk is het natuurlijk het allerleukste om iemand eens te vragen hoe zijn ervaring is. Ja. En ik ben daarom ook heel blij. En ik wil Jumbo Shipping daar ook zeker voor bedanken. Dat wij Brian, een projectengineer bij Jumbo Shipping. We gaan Jumbo spreken. Juist, dat is helemaal leuk. Ook uit Rotterdam. En die hebben wij mogen begeleiden van Korea naar Rotterdam. Oh ja. En hij wil heel graag iets vertellen hoe hij dat heeft ervaren. Want uiteindelijk gaat het daarom, de ervaringen van
van onze relatie. Ja, precies, ja. Oké. En die kan ik spreken? Ja, daar gaan we nu even spreken. Nou, lijkt me een mooi afsluiten. Ja, mijn Koreaans is niet zo goed op het moment. Nee, dus ik weet niet. zijn Engels wel. Zijn Engels wel, nou gelukkig. Oké. Jullie hebben nog niet geleerd om Nederlands te praten in de korte termijn? Ik moet eerlijk zeggen, ik krijg in de mail ook wel al een paar woordjes Nederlands, dus dat is superleuk. Maar ik denk dat het meest praktisch is als we dat zo meteen even in het Engels doen. En nogmaals, ik vind het binnen de presentatie zoals we die nu maken, is natuurlijk het slotakkoord van iemand die daadwerkelijk dat allemaal heeft meegemaakt, is natuurlijk de beste. Ik ga het zo aan vragen of die verhalen kloppen van jou. Heel goed. Dankjewel, Jeroen. Dankjewel, jongen. Hoi.